Ik ben iemand die, als die luistert naar muziek, eigenlijk altijd eerst de muziek voorrang geeft. En pas later naar de teksten luistert. Voor Luan is dat anders. Luan, leg uit man. Mijn naam is Luan Buleskay. Ik ben spoken word artiest en theatermaker. Geboren en getogen in Amsterdam-West. En ik ga het hebben over mijn 5 favoriete liedjes of all time. Het zijn 5 rapliedjes, want ik ben hip-hop fanaat. Ik ben een hip-hop freak. Hip-hop is voor mij heel belangrijk. Waarom? Het gaat vooral om de teksten, de woordspelingen, de punchlines, de metaforen. Het spreekt me gewoon heel erg aan. Maar wat mij het meest eigenlijk aanspreekt van hip-hop is de echtheid. Het gaat over alledaagse dingen. Het gaat over dingen die ons allemaal raken. Vooral als het gaat om de teksten van... van rappers die hun teksten heel erg serieus nemen. Die echt bekend staan om hun diepgaande teksten. En deze 5 liedjes hebben allemaal hele intrigerende onderwerpen. Het eerste liedje is Water van Chino XL. Chino XL is niet een bekende rapper, maar een geniale woordkunstenaar. Komt uit Amerika, heeft een liedje genaamd Water. Het gaat over de 3 belangrijkste vrouwen in zijn leven. Zijn moeder, zijn ex-vriendin en zijn stiefdochter. Elk couplet wordt aan een van die vrouwen gewijd. Het eerste couplet gaat over zijn moeder. Hij eindigt dat couplet met... But I'm your only child. How can you turn your back on me? I cannot accept your apology. I'm sorry you dead to me, mommy. Nou, gelukkig heb ik een verschrikkelijk goede band met mijn moeder. Dus ik kan me niet vinden in wat hij zegt. Maar de manier waarop hij het zegt en je hoort dat het echt is... Het raakt me zo erg. I cannot accept your apology. I'm sorry you're dead to me, mommy. Hij legt in dat hele couplet uit waarom dit zo is. Ga dat nummer luisteren. Maar het is heftig, maar het is zo echt. En hoe die dat zegt, hoe die dat overbrengt, is zo krachtig. In het tweede couplet praat hij over zijn vriendin. Eigenlijk zijn ex-vriendin, maar hij praat in een tegenwoordige tijd. En hij zegt zoiets moois. Hij zegt... You're my queen by which all other women will be judged. Denk na over die zin. You're my queen by which all other women will be judged. Als je dat tegen een vrouw zegt, zeg je eigenlijk... Alle andere vrouwen op de hele wereld worden beoordeeld op het feit dat alleen jij een koningin bent. Dat is gewoon geweldig. Nou, het tweede liedje is van Common. Het heet Retrospect for Life. Geweldige track. Het gaat over abortus. Het gaat over dat hij een vrouw heeft bezwangerd. En ze zijn er overeengekomen dat de vrouw abortus gaat plegen. Omdat ze niet klaar zijn om een kind op te voeden. Maar de manier waarop hij daarover spreekt en wat hij zegt. Hij zegt bijvoorbeeld in de eerste verse zegt hij... I'm gonna use self-control instead of birth control. Because $315 ain't worth your soul. Nou, prachtige zin. I'm gonna use self-control instead of birth control. Because $315 ain't worth your soul. Dat is poëzie, mensen. Hij zegt ook, in het eerste verse zegt hij... Of in het tweede verse zegt hij... I want you in my life, girl, because you have made it better. But thinking we all are in love, because we can spend a day together. Prachtig, goede zin. Tuurlijk ben je niet verliefd omdat je 1 dag kan spenderen samen. Maar hij zegt eigenlijk... In het tweede gedeelte van zijn tweede verse iets heel moois. Hij zegt, there's so much in my life that's undone. We gotta see eye to eye about family before we can become one. There's so much in my life that's undone. We gotta see eye to eye about family before we can become one. Prachtig, dat is ook waar. Je moet eerst het eens zijn over hoe jij familie ziet om een familie te worden. Prachtig. Derde track is This Can't Be Life van Jay-Z. Het is een track met Beanie Siegel en met Scarface, 2 andere rappers. Dus ik ga eigenlijk alleen een stuk van de derde couplet behandelen en die is van Scarface. Een rapper uit het zuiden van Amerika. En Scarface zegt iets geweldigs. Het liedje gaat over This Can't Be Life en Scarface... rapt over dat hij een belletje krijgt van een vriend die zegt dat zijn zoontje is overleden. Die vriend van hem belt hem en zegt, mijn zoontje is overleden, mijn kleine zoontje is overleden. En Scarface praat daarover in dat couplet en die zegt,
God's got open hands, homie, he in the midst of good company, who loves all and hates no one, and one day you're gonna be with your son. I could have rapped about my hard times on the song, but heaven knows I would have been wrong, it would have been right, it wouldn't been love. Prachtig. Hij zegt ook, ik kan over mijn eigen pijn praten in het liedje, maar dat zou niet juist zijn. Hij zegt, hij heeft het juist over die vriend van one day you're gonna be with your son. I could have rapped about my hard times in the song, but heaven knows I would have been wrong. Prachtig. Andere track, eigenlijk de vierde track al, ook van Jay-Z, Where Have You Been? Gaat over zijn vader. Het heet eigenlijk Daddy, Where Have You Been? En hij zegt, Jay-Z, iets heel erg wat mij raakt. Mom was always short with the income, always late with the rent. You said that you was coming through. I would stay in the hallway, always playing the bench. And that day came and went. Ja, dat doet me echt heel erg... Dat doet me gewoon pijn. Hij zegt, ik wachtte de hele dag op mijn vader in de hallway, maar hij kwam nooit. En dan zegt hij ook nog, fuck you very much. You show me the worst kind of pain. But I'm stronger and trust me, I will never hurt again. Maar hoe hij dat dan uitlegt over dat hij wacht en wacht en die dag komt nooit dat zijn vader komt. Dat is zo visueel, je gaat het voor je zien. Laatste nummer wat ik wil behandelen is Ghostface Killah, All That I Got Is You. Het is een ode aan zijn moeder. Ik ben enigszins door mijn moeder opgevoed, dus dit voel ik ook heel erg. Hij zegt een zin, but I remember this, moms would lick her fingertips to wipe the cold out my eye before school with her spit. Iedereen herkent dit, hè? Dat je moeder gaat het slapen uit je ogen met haar spuug. Zo visueel weer, zo herkenbaar. En hij heeft het echt over armoede. Hè? Armoede in, hij is opgegroeid in, ik weet niet precies welke wijk in New York, maar in een achterstandswijk in New York. Hij zegt, 7 o'clock, plucking roaches out the cereal box. We shared the same spoon, watching Saturday cartoons. And there was days I had to go to my friend's house with a note. State in glory, can I borrow some food, I'm dead broke. Hij heeft het echt over hoe arm ze waren. En weer zo visueel, maar ook hoe hij zegt, de mooiste zin die ik weer terughalen. I remember this, moms would lick her fingertips to wipe the cold out my eye before school with a spit. Iedereen herkent dat. Dit is geweldige woordkunst. Prachtige tracks, alle 5, die ik met jullie wil delen. Mijn analyse, waarom ze zo belangrijk voor mij zijn, herkenning, maar ook de pijn van de rapper die erover spreekt. Dus ik hoop dat jullie hiervan genoten en ik hoop echt dat jullie deze tracks gaan opzoeken op YouTube. Dank jullie wel. Thanks Luan. Ik ga zeker die nummers opzoeken, die tracks. En ik wil ook eentje delen. Ik ben sinds een aantal jaar wat meer gaan verdiepen in de muziek van Fresco, natuurlijk. Ook omdat hij gewoon een Brabander is en een Nederlandse rapartiest. Maar ook omdat zijn nummers echt ergens over gaan. En niet alleen maar slap gaan ouwehoeren over dure kettingen, dure auto's en lekkere wijven. Hij heeft een nummer dat heet Ik Wil. En daar zit een passage in waarvan ik denk, ja, ik kom me daar op een of andere manier ook wel mee identificeren of zo. Dus daarom ga ik die niet voorlezen. Ik wil geen miljoen hebben of veel poen hebben, maar rust van binnen vinden. Ik wil veel doen met de talenten die ik heb gekregen. Ik wil je inspireren met mijn leven. Echt volledig raken en ook entertainen. Ik wil voelen dat ik geboren ben met een reden. Behalve werken, eten, huur betalen en vergeten worden als ik dood ben. Ik zie hoe iedereen alleen aan dood denkt. Ik haat het, maar besef dat ik ook zo ben. Ik wil genieten van elk moment. Ik wil kunnen leven zonder zorgen, ongeacht of ik broke ben. Volgens mij is dat wel een beetje de essentie van iedere maker. Denk ik. Hoop ik. En tegelijkertijd moeten we allemaal geld verdienen. Want anders kunnen we niet leven. Oké. Ciao people. Bye bye.